bij het bolwerk in IJsendijken. Op 9 april werden we buiten ontvangen door iemand en die is zo mooi aangekleed. Met wie heb ik het genoegen? Diederik de Jager. Belg van Adegem eigenlijk. En waarschijnlijk bent je benieuwd om te weten hoe ik tot Doedelzak gekomen ben. Jazeker, dat is inderdaad een vraag die de kijkers ook graag willen weten. Ik ben geboren in Adegem. Adegem die eveneens bekend is om de Canadese begraafplaats, de oorlogsbegraafplaats. En ik ben geboren in het huis recht over de kerk. En ieder jaar, de tweede zondag van september, is de Canadese plechtigheid. Een van de mooiste plechtigheden in België, laat maar zeggen. En als kleine jongen begon de plechtigheid altijd met een misviering aan de overzijde. En altijd de militairen en de hooggeplaatste personen kwamen aan voor de misviering. En voor ons huis stonden altijd een regiment Canadese soldaten en een paaiband. En voor mij was dat een hoogdag. Eigenlijk het horen van de doedelzakken, dat was ja, kippenvelmoment. En ik heb altijd gezegd, als ik ooit iets doe met muziek, als ik groot ben, dan moet dat een doedelzak zijn. Ja. Heb ik nog een vraag over uw kleding. Hoe bent u zo gekomen? Is dit een officieel tenue? Vertel. De outfit die ik nu aan heb is militair. En die draag ik ook. Ik speel nu ondertussen ook al 22 jaar de Canadese plechtigheid. Ik ben officieel piper van de Royal Canadian Legion, waar ik mee plechtigheden doe in Frankrijk, Duitsland en een beetje in België ook overal. Dit is de militaire outfit, full dress genoemd. Het is een black steward, de rest niet gebonden aan een specifieke militaire eenheid, maar toch militair. En die opleiding als doedelzakspeler, hoe hebt u die uw eigen gemaakt? Nee, dat is niet gelukt. Gelukkig in de tijd, het heeft een hele tijd geduurd tot ik erbij kwam om doedelzak te spelen, want ik wist begot niet waar ik het zou moeten geleerd hebben, tenzij in Schotland, maar ja, dat lukte dan niet. En uiteindelijk ben ik bij een band, een paaiband in Gent terechtgekomen en daar heb ik het gedeeltelijk geleerd. En dan verder geoefend door mijn reizen in Schotland, veel mensen leren kennen in Schotland. Ik speel ondertussen ook al bijna 20 jaar in een band in Schotland. En daar leer ik ook nog heel veel bij en het is veel oefenen. Oké, dank u wel voor het interview.